Deze video biedt geen financieel of beleggingsadvies, maar enkel persoonlijke inzichten en ervaring. In deze video gaan we het hebben over de belangrijkste reden waarom mensen afhaken als het over Neo-Finance gaat. Wat is dan de belangrijkste reden? Ja, dat is het feit dat ze in Litouwen zitten. Oh, Litouwen? Ja, dat hoor ik vaak. Rusland, of niet? Ja, nou ja, dat is het eigenlijk. En Litouwen is geen Rusland meer. Als je van mijn leeftijd bent, dan ben je opgegroeid met Litouwen, deel van de Sovjet-Unie. Nou, meer dan de helft van de mensen in Litouwen is daar niet in opgegroeid. Litouwen is sinds 1989 een zelfstandig land. En is lid van de NAVO, is lid van de EU, hebben de euro. Hun economie is voor wat betreft internet veel verder als die van ons. Ze zijn weliswaar minder welvarend als dat wij zijn, maar ja, Litouwen is gewoon deel van de EU. Maar waarom zijn ze verder dan ons? Omdat Litouwen is de economie opgebouwd na 1996. De eerste jaren hebben ze nodig gehad van wie zijn we, wat willen we precies. En in 1996 zijn ze begonnen met hun wetgeving en hoe ga je dingen doen. En toen kwam ook internet op. En ze hebben dus direct gezegd van nou, dan gaan we dat direct via internet allemaal opzetten. Dus daarom is ook zo'n bedrijf als Neo-Finance ontstaan. Alles gaat via internet, heel snel. En ze zijn het er dus heel erg gewend. Dan kan je afvragen, zou je dat willen, als alles via internet loopt? Maar dat is daar de realiteit geworden. En betekent dus dat wij achterlopen op hun als het gaat om dat soort technologieën. Je ziet ook heel veel bedrijven in Litouwen zijn daar verder mee. We kennen hier in Nederland natuurlijk Neo-Finance, oké, maar Vinted is ook een Litouws bedrijf. Er zijn dus... Ja, ik heb een creditcard van Reizen, van Revolut, die komt ook uit. Die komt ook uit Litouwen. Dus je ziet al dat dat land in bepaalde opzichten verder is, maar ze zijn minder welvarend. Dus het is echt wel een vooroordeel dat het nog iets met Rusland te maken heeft. Er ligt echt een keiharde grens tussen en het ligt niet eens tegen Rusland, want Wit-Rusland en Letland liggen daar nog tussen voordat je bij Rusland komt. Maar wat nou als Rusland wel Litouwen aanvalt? Ja, dat is hetzelfde met wat als Rusland welk ander NAVO-land dan ook aanvalt. Dan hebben we met z'n allen een probleem. En of ze nou Litouwen aanvallen en of ze nou Finland aanvallen, het maakt niet uit, dan zijn wij in oorlog met Rusland. En ik verwacht niet dat dat gaat gebeuren, omdat Rusland daar gewoon niet sterk genoeg voor is. Als Rusland tegen de NAVO staat, dan hebben ze geen schijn van kans. Dus ze bluffen wat af, maar dat is niet reëel dat Rusland iets met een Litouwen zou kunnen doen. Okay. Dus, en stel, gebeurt wel, wat doet dat met onze leningen? Nou, hetzelfde als het hier in Nederland zou doen. Stel je voor dat die oorlog ontstaat, dan is het crisis. En dan of je nou hier op je geld op de bank hebt staan of je hebt het in een belegging staan, het is een crisis. En dat gaat niet veranderen. Dus in die zin is er een probleem dan en niemand kan voorspellen wat er dan gaat gebeuren. Het enige wat we weten is, die contracten die zijn afgesloten in Litouwen staan op je eigen naam. Dus als het probleem is, er is een grote crisis, maar we lossen die crisis op, dan is het nog steeds zo dat die contracten op jouw naam staan. Maar dus mocht Neo-Finance als bedrijf zijn er failliet gaan? Nee, dan is er niks aan de hand. Okay. Nee, want het doet alleen maar de administratie. Het bedrijf heeft ook een bepaald bedrag apart moeten zetten om, als het misgaat, de curator in staat te stellen om een ander te zoeken die administratie doet. Want Neo-Finance doet niet anders dan het mogelijk maken. Maar alle contracten staan op naam van de lener en de uitlener. Dus Neo-Finance zit daar verder als partij niet tussen. Maar we geven als uitleners, geven we Neo-Finance de mogelijkheid om die leningen voor ons aan te schaffen. Maar dat is puur op basis van wat ik zelf toestemming heb gegeven aan hun om dat te doen. Okay. Dus bij deze, voor Litouwen is voor jou geen probleem? Nee, totaal niet, want het is gewoon deel van Europa. Ja, alsof je, hoe groot is het probleem als je met Frankrijk zaken doet? Ja, dat is niet heel veel anders als met Litouwen. Dus het is gewoon deel van Europa. En ja, het is zelfs beter dan Denemarken, want Denemarken heeft zijn eigen munt. Terwijl Litouwen heeft de euro. Dus wat dat betreft,
En er is toch niemand die zegt, nou met Denemarken zou ik geen zaken willen doen, want die hebben nog een eigen munt. Ja, je hebt wel een risico, een valutarisico, hebben we niet met Litouwen. Ja, duidelijk. Wat ook nog belangrijk is, Neo Finance is een beursgenoteerd bedrijf. Het staat op de Nordic Nasdaq. Wat maakt dat uit? Nou, dat betekent dus dat een Neo Finance moet haar cijfers, haar boeken, openbaar hebben. Dus ieder kwartaal komen ze met hun cijfers en die worden ook gecontroleerd door de beurs. Dus dat geeft een extra zekerheid dat wat ze beweren ook daadwerkelijk waar is. Ze hebben natuurlijk hun eigen accountants, maar de beurs controleert ook, omdat ze alles openbaar moeten hebben, of alles klopt. Dus die beursnotering is ontzettend belangrijk voor hoe degelijk is een bedrijf. Ja, dat je weet dat het geen fake... Ja, Neo Finance heeft ook alle vergunningen die ze moeten hebben, want anders kan je niet beursgenoteerd zijn. Dus dat maakt echt wel uit dat het een degelijk bedrijf is. En ja, ik ben ook aandeelhouder van het bedrijf. Want dat kan, want ja, het is gewoon op de beurs te krijgen. Nou is het wel zo, moet ik wel daarbij zeggen, die aandelen vind ik niet zo interessant. De service die ze verlenen, die is interessant. Die aandelen heb ik eigenlijk zelf alleen maar genomen, zodat ik ook invloed kan uitoefenen als aandeelhouder in het bedrijf. Want ik maak me erg druk over hoe dingen worden gedaan bij het bedrijf. Maar ik stuur dus ook als aandeelhouder brieven naar het bedrijf. Ik zou willen dat je het sowieso doet. En dat doe ik dan in het Litouws. Dat laat ik vertalen in het Litouws. En ik kreeg laatst al van de CEO een compliment over hoe goed mijn Litouws in afgelopen jaar is geworden. Dus dat is ook grappig dat hij daar, hij weet ook dat ik het laat vertalen. Maar omdat ik het in het Litouws doe, geeft dat toch een beetje een extra impact. Maar als aandeelhouder, en dat heb je bij een ander bedrijf die niet beursgenoteerd is, kan je die invloed niet hebben. Maar bij een beursgenoteerd bedrijf is dat wat makkelijker. Ja, maar je hoort wel eens zeker bedrijven die voorkomen op platformen als Instagram of andere social media, dat uiteindelijk blijkt dat ze nep zijn. Maar doordat die beurs genoteerd is, weet je gewoon, bestaat echt en het is geen oplichting. Ja, het is een echt degelijk bedrijf en ze hebben dus inderdaad alle vergunningen die ze nodig moeten hebben. Ja. In deze video hebben we het gehad over Neo Finance. Meer informatie over Neo Finance en over de cursus die we hebben gemaakt vind je op de website www.p2pfinance.nl.